Dit zijn Nele en Dries. Beide werken voor de sportdienst Kokzijde. En dit zijn hun fietsen, want dat is wat we vandaag gaan doen. Zelf fietsen en je vertellen welke fietsevents er in Kokzijde gepland staan. We beginnen hier in de Hazenbeekstraat in Oostuinkerken. Vorig jaar is er naast de groene mountainbike route van 12,7 kilometer een blauwe bijgekomen van 16 kilometer. De nieuwe lus sluit aan op de eerste lus en wie het volledig parcours aflegt, die heeft dan 28 kilometer in de kuiten. Door die nieuwe lus is Nieuwpoort met Kokzijde verbonden. Het is een parcours met heel veel offroad, door duinen en door bos. En de route is ook volledig bewegwijzerd. Wie een kaartje wil, kan eventueel een kaartje afhalen op de sportdienst waar alle info op staat. En we fietsen verder. Op 24 januari vindt de intussen 25e editie van de Mountainbike Tourtocht in Kokzijde plaats. Die dag kan je kiezen voor een parcours van 25, 40 of 52 kilometer. Er is ook een parcours voor handbikers met 35 kilometer. Het parcours loopt over het strand, duinen en bos met ook enkele singletracks in. Inschrijving dag zelf kost 5 euro en voor de kinderen onder 12 jaar is gratis. Langs het parcours zijn er ook twee bevoorradingen en wie het parcours uitrijdt kan zich te goed doen aan een pannenkoek. Intussen wisselen we van fiets, maar het eindtoe blijft hetzelfde. Straks op 22 maart komt hier over de eindstreep de winnaar van de eerste editie van de Bredene Kokzijde Classic. Die dag rijden de junioren een deel van het parcours, daarna de heren elite. Enkele bekende renners zijn Mathieu van der Poel en Remco Evenepoel. Er zullen twee plaatselijke rondes in Kokzijde gereden worden en de aankomst is in Terduinenlaan. Genoeg gefietst voor vandaag, maar eindigen willen we toch doen met een beker. Of beter, met een award. Want recent kreeg Kokzijde van Sport Vlaanderen deze Sporters Beleven Meer Award. Begin 2018 daagde Sport Vlaanderen steden en gemeenten uit om te voldoen aan 7 criteria, 7 uitdagingen. Bijvoorbeeld het organiseren van de maand van de sportclub of het organiseren van een ouder-kindersportmoment of bijvoorbeeld ook het organiseren van een sportactiviteit in de natuur. Kokzijde is er in geslaagd om aan die criteria te voldoen met als resultaat de award. En dat is een mooie onderscheiding om mee te eindigen.